ben nog een beetje ingedoken wat het voor mensen zijn die erin komen in die huisjes. En ja, ze moeten in een prikkelarme omgeving opgroeien. Nou ja, die plek, direct naast de voetbalwei met schutterij en kindervakantiewerk en alles wat daar aan reuring is echt gewoon de slechtste plek die je kunt bedenken in het hele dorp. De bewoners overhandigden 400 handtekeningen van bezorgde burgers. Dat is ongeveer een derde van alle inwoners van het dorp Ubaxberg, waar de scheve huizen staan. Burgemeester Hoebe begrijpt de zorgen, maar benadrukt ook dat niet zomaar iedere patiënt in zo'n huisje wordt gezet. Het kan niet zo zijn dat hier in het ernstigste geval levensgevaarlijke lui worden ondergebracht. Dat is nooit de bedoeling geweest, dat is ook niet de wet. Wij zijn verplicht om deze huizen in Voerendaal ook in te richten. Maar het moeten wel mensen zijn die de stap kunnen maken van beschermd wonen naar uiteindelijk zelfstandig wonen. Voor de bewoners gaat het niet alleen om de scheve huizen. In de gemeente is ook een asielopvang. En daarmee draagt Voerendaal zijn sociaal-maatschappelijke steentje al bij, is de opvatting. We vervullen op dit moment onze plicht in die zin dat we 250 asielzoekers opvangen. Die nemen we ook warm op. Die zijn afgelopen week nog met Koningsdag letterlijk in de optocht met ons meegelopen. Dat is echt geen enkel probleem. Ik heb daar eigenlijk over het algemeen hele positieve gevoelens bij. Maar dit gaat gewoon te ver. En het is weer iets wat erbij komt.